klaar voor. Ja. De workout kan beginnen, niks anders nog tegen. Dit is ons Vastelaovesfitnessdaag. Limburg, weer samen bewegen. 1, 2, 3, 4. We zien de polonaise-pakkers, de aan-ein-stuk-doorzakkers. Ozze hertslaag, kump, los mee, onder 11. De zeker-neet-verzakers, de kwakers-van-de-krakers. Toch gij dat heel erg zomaar niet vanzelf. De kigens, die bodies van ons. Op een 11e van de 11e zien we al meteen de begos. Dit zien ons Vastelaovesfitnessdaag. Gans Limburg beweegt, de kop wordt geleegd. Op Vastelaovesfitnessdaag. De knopjes er weer op, want bewegen is gezond. Go, oh, oh. In de sportschool zit de prins te doen. Go, oh, oh. Heel op de stad wat pillen op, zit de sixpack goed verstopt. Samen dragen is zo schoon. Bewegen! We zien de volle glazen huffels, de never noodle buffels. Ons batterij die leidt zich steeds meer op. De schonkelende steers op tijd naar hoes voor beers. We viersten al